is weer eens tijd voor ons volgende werkplaatsvlog. En we starten vandaag in onze camper- en bedrijfswagenhal. Omdat we hier starten. Dennis is hier bezig met een X3 M40i. En dit is een zogenaamde algehele staat CQ einde garantiekeuring. De auto is dus al aangeschaft en wordt gebruikt. Garantie is bijna afgelopen. Wij gaan kijken of er zaken zijn die nog binnen die garantie opgelost zouden moeten worden. Hele gave auto dit. En als we dan een klein stukje die kant op lopen, staat daar ook een X3. Generatietje of wat ouder. En deze auto is in huis voor storingen. En hij zou eigenlijk alleen maar komen omdat het schuifdak niet meer open gaat. Maar in de tussentijd is er ook een storing aandrijving of onderstel ontstaan. We hebben een geleide diagnose gedaan met de originele BMW apparatuur. En de eerste conclusie daaruit is dat het schuifdak niet opent. Omdat het paneel onder het schuifdak, eigenlijk de hemel, die schuift ook heen en weer, dat daarvan de motor defect is. En dan doet het schuifdak het ook niet meer. En die andere storing die wordt wat ingewikkelder. Er staat een hele berg voeding- en communicatiestoringen in de auto. Met onder andere de elektronische schokdempers. Dus het zou wel eens kunnen dat er iets in de module die al die onderdelen aanstuurt misgaat. De volgende stap van de diagnose is controleren van voeding en massa van die module. Wat alleen irritant is met zo'n storing, is dat je van tevoren nooit precies weet hoe lang je bezig bent. Dus toen deze auto naar ons toe kwam voor diagnose, wisten we dat er wat mis was. Dan plannen we bijvoorbeeld 2 uur diagnose in. Maar ja, als je dan niet klaar bent, wat dan? De werkplaatsplanning die is gewoon vol. Dus ik ga even met de klant overleggen om te kijken hoe we dat gaan doen. Want dit zou ook wel eens 3, 4 of 5 uur kunnen duren. Lastig plannen dus, dit soort diagnoses. Vanaf de camperhal gaan we naar het personenauto gedeelte. En daar is het vandaag behoorlijk Duits getint. Want dat zijn vooral BMW's, Audi's en een enkele Volkswagen. En volgens mij komt er zo ook nog een Skoda binnen. Maar goed, dat gaan we zien. Achter mij is Frank bezig met een 1-serie cabrio. En daar hebben we ook weer zo'n algehele staatkeuring aan gedaan. En er kwam best wel een lijstje met aandachtspunten uit. Het was geen slechte auto, maar na, wat is het, 1,5 ton en 15, 16 jaar, 14... dan zit er gewoon behoorlijk wat slijt op zo'n auto. En als je dan het gevoel terug wil brengen wat BMW ooit met zo'n auto bedoeld heeft, dan moet je flink aan de sleutel. Dus dat zijn we hier aan het doen. En daar zijn onder andere rondom de remmen, de banden, maar ook koppeling en vliegwiel van vervangen. En nog een hele berg klein grut, zeg maar. Maar goed, flinke klus dus. Alles bij elkaar 2,5 dag sleutelen. Hier naast mij staat een Audi A4 van 2006. 17 jaar oud. Het is eigenlijk best een oud beestje. En hij heeft ook al 2 ton gelopen. We hebben hem gekeurd en nagekeken door onze onderhoudsbril. En dit is het lijstje wat daar uitgekomen is. Dit is een uitstekende auto. En met enige trots zeg ik, die is al een paar jaar bij ons in onderhoud. En de klant bespaart hier kosten nog moeite op. Dat ding moet gewoon goed zijn. En dan kan je dus een 17 jaar oude Audi hebben met 200.000 kilometer op de klok. Die hartstikke lekker rijdt. Die zo door de APK heen zeilt, dachten we. En waar je nog jaren mee kan doen. En ik zeg dachten we, want terwijl de auto hier stond, kwamen we erachter dat dat motorkapslot soms wel en soms niet open gaat. En daar wordt hij op afgekeurd. Dus daar gaat nog een nieuwe in. Ik keek net achter me en zag deze A3 Cabrio. En dacht, 1-serie Cabrio, A3 Cabrio en nog een 1-serie Cabrio. We hebben 3 C-segment cabrio's in huis. En dat zijn auto's die worden nu niet of nauwelijks meer gemaakt. Of in ieder geval niet of nauwelijks nog verkocht in Nederland. Maar wij hebben er in ieder geval 3. En ik heb hier even een band naast gezet. Want deze A3
Die hebben we al een beurt gegeven. Toen zijn de voorremmen ook al vervangen. Nu is hij terug voor onder andere 2 nieuwe banden en een chiptune. We hebben vastgesteld dat die auto in goede staat is. Het is een 1.2 TSI'tje uit mijn hoofd. Dat is niet zo'n heel pittig motortje. En door die te chippen zorg je ervoor dat er net wat meer leven in zo'n auto zit. Die voorbanden die er nu op zitten, daar is de auto mee aangeschaft. En dat zijn zogenaamde zonde van de grondstoffen Chinese troepbanden van het merk De Linte. Daar heb je werkelijk helemaal niks mee. Of niks aan eigenlijk. Op droog wegdek gaat het redelijk. Maar zodra er 1 druppel water ligt, ja, is dat gewoon waardeloze zooi. Dus daar gaat een mooi setje Conti Ultra contacts op. Die tune, daar krijgen we heel vaak vragen over. Levert dat nou geen extra slijtage op aan mijn motor? En het antwoord is jazeker levert dat extra slijtage op. Je kunt niet meer vermogen uit een motor halen zonder dat die meer slijt. Maar dat is alleen op de momenten dat je dat vermogen daadwerkelijk aanspreekt. En dat is in de praktijk maar een heel klein gedeelte van de tijd. Bovendien zit er in elke verbrandingsmotor en in elke versnellingsbak gewoon een stukje marge die benut kan worden. En dat is ook de marge die wij gebruiken. Wel is het zo dat we bij tuning van een benzineauto iedereen adviseren om euro 98 te tanken. De huidige euro 95 of E10 is in eigenlijk alle gevallen een matige brandstof en een direct ingespoten benzineauto loopt in alle gevallen beter op kwaliteitsbrandstof. En dat is in onze beleving minstens een euro 98 en bij voorkeur een van de bekende merken. We tunen hier ook auto's waar 98 van de Tink of de Tango of andere goedkope pompen in zit. En dat zien we direct terug in de motordata en dan vooral in de data van de ontstekingstiming. Die goedkope brandstof is helaas gewoon van minder goede kwaliteit. Dus wil je echt goed voor je auto zorgen, gooi je dan gewoon V-Power of dat soort merken in. En nee, ik word niet gesponsord door de BP, de Shell of de Esso. Dit is gewoon vastgesteld op basis van metingen. Van de A3 gaan we naar een SQ5. Dat is een auto die geen tuning nodig heeft om sneller te worden. Dit is een 3 liter bi-turbo diesel met iets van 300 pk uit mijn hoofd. Dat zal wel 600 Nm zijn of zo. Een voldoende snelle kleine SUV dus. Die is in huis omdat er een motorstoringslampje brandt, een APK benodigd is en een onderhoudsbeurt. Hij is inmiddels gekeurd en daar is één nu al vervelend ding uitgekomen. Hij komt namelijk niet door de deeltjesmeting. Hij stoot te veel roet uit. En dat is op zich niet vervelend voor het milieu. Het is zelfs goed dat dat vastgesteld wordt. Daar is die meting voor. Om te kijken of de emissiesystemen goed werken. Maar als er inderdaad een nieuw, ander of gereviseerd roetfilter onder moet, dan hakt dat er qua kosten aardig in. Dat is alleen niet de reden dat het motorstoringslampje brandt. De auto heeft een storing turbodruk te hoog. Dus de druk in het inlaatsysteem loopt te hoog op. Daar gaat hij pertinent van in noodloop. En tijdens het rijden zien we dat die druk ook inderdaad structureel te hoog is. Als je geluk hebt, komt dat door een defecte sensor die gewoon een afwijking opgeeft. Dat gaan we proberen uit te sluiten vandaag. Maar dat zou ook kunnen komen doordat er een daadwerkelijk defect is aan de regeling van de turbodruk. Dan wordt het ingewikkelder en naast het roetfilter ja, nog duurder. Dus het is even de vraag waar dit schip gaat stranden, zo gezegd. Maar dat die vandaag niet helemaal klaar is, dat weet ik vrij zeker. Hier is Siep bezig met een 2019 BMW 530e Performance. Een 2 liter 4-cilinder B48 benzine turbomotor, ondersteund door hybride power. Die staat hier voor een reguliere onderhoudsbeurt met voorafgaande inspectie.
Leuk detail is dat de eigenaar van deze auto al klant bij ons was met zijn vorige auto. Dat was een Audi S8 die als youngtimer op de zaak stond. Die had een behoorlijk hoge kilometerstand en mochten wij als geheel nakijken. Met der tijd waren daar alleen zoveel defecten ingeslopen. Er was een lang slepend probleem met olielekkages. Dat was nog steeds niet opgelost, maar daarnaast mankeerde er nog zo'n lijst aan ellende aan. Dus van die auto hebben we hem geadviseerd er niet door mee te gaan. En dat heeft hij ook niet gedaan. Hij heeft een BMW gekocht en die mogen wij nu onderhouden. Van de 530 gaan we door naar de Z4. En de Skoda is inmiddels ook binnen. Daar komen we nog even op terug. Maar eerst dit vrij bizarre verhaal. De eigenaar van deze Z4 had tot een paar maanden geleden een eerste generatie Z4 die bij ons binnenkwam met storing. Die storing is opgelost, de auto verkocht en een nieuwere, frissere Z4 aangeschaft. Want hij wilde wel graag een Z4. Wat ik helemaal snap trouwens. Maar echt veel mazzel heeft hij er niet mee, want hij staat nu hier en hij staat hier ook al een paar dagen. En een deel van het probleem is al opgelost. De klacht waar hij mee belde was als volgt, namelijk: mijn ramen gaan niet meer dicht en ik krijg mijn achterklep niet open. En mijn dak gaat ook niet open of dicht. Het dak zat niet volledig vergrendeld, de ramen stonden half open en de achterklep reageerde niet meer. De auto bleek een storing te hebben op een van de positiesensoren in het dak. Nou, we wilden graag een geleide diagnose doorlopen, maar de accuspanning van de auto was aan de lage kant. Dus dat kon op dat moment niet. Dan sluit je normaal gesproken de acculader aan en doe je alsnog die geleide diagnose. We waren ook benieuwd of dat een mogelijkheid zou geven om een noodprocedure te starten voor het sluiten van de ramen of het openen van de achterklep. Zodat we wat konden met die auto. Want met een dak wat niet in de vergrendeling zit, ramen half open, midden in de herfst, dat ding moest binnen staan. De klant kon er geen kant mee op. En wij zijn niet gespecialiseerd in cabrio-daken, dus ik zat niet per se te wachten op die klus. Dat was een beetje een lastig verhaal. Maar ja, die auto stond bij ons, dus dan gaan we toch proberen om te helpen. Alleen nu komt het. Om die geleide diagnose te doen, moest de acculader aangesloten worden. Daarvoor moet of de achterklep of de motorkap open. Nou ja, achterklep ging niet open. En de motorkap ook niet. Het rechter motorkapslot, want hij heeft er twee, links en rechts, ontgrendelde niet meer. Na overleg hebben we akkoord gekregen om met het risico op schade dat motorkapslot open te breken. Nou, dat is gelukt zonder het kapot te maken en dat slot is gewoon helemaal vastgeoxideerd, verroest. Wat er precies mee aan de hand is, weet ik het niet. Daarvoor moet je het openmaken. Dat gaan we niet doen. Er gaat gewoon een nieuw slot in. Toen konden we een geleide diagnose doen, maar die leidde eigenlijk niet tot een oorzaak. Dat protocol stopte en dan ben je gewoon op jezelf aangewezen. We hebben de stoute schoenen aangetrokken en het dak een klein stukje geopend. We wisten waar die sensor die storing gaf ongeveer moest zitten. En toen we die stekker doorverbonden, zagen we dat er niks veranderde in de uit te lezen data van het dak. Dat deed vermoeden dat er een kabelbreuk in de kabelboom van het dak zat. Nou, die kabelboom die loopt in allerlei bochten. We hebben hem gewoon eens losgemaakt. En bij de eerste plek waar we hem openwerkten, vonden we direct 2 afgebroken draden. Eigenlijk een succesverhaal dus. Die hebben we provisorisch gerepareerd. En vanaf dat moment deed het dak weer openen, sluiten, ramen werken, achterklep open. Was het eigenlijk helemaal in orde. Toen heb ik de klant gebeld en overlegd. Zegt, joh, we hebben het toch gevonden. Er moet in ieder geval een nieuw motorkapslot in. De kabel die dat slot bedient willen we graag vervangen. En met jouw goedvinden wil ik ook die kabelboom in dat dak wel repareren. Ik kan alleen van tevoren niet zeggen hoe lang we daar precies mee bezig zijn. Want we hebben dit gewoon niet vaker gedaan. Dus het kan 1 uur zijn, maar dat kan ook 4 uur zijn. Lang verhaal kort. De klant was super blij. Zegt, maak hem maar. Ik vertrouw jullie. We hebben niet echt veel ervaring met cabrio-daken. Maar nu iets meer. Deze gaan we repareren. Zodat die tegen de tijd dat het weer lekker weer wordt, gewoon weer gebruikt kan worden waar die voor bedoeld is. De Skoda is een auto die we vandaag voor de 3e keer zien. De eerste keer was een einde garantiecheck.
De tweede keer hebben we er onder andere Powerflex en Koni Special Active schokdempers onder gezet. En toen hebben we hem ook getuned. En nu is hij hier voor een correctie van de stuurstand. En dat is iets waar baal ik een beetje van, want dat gaat meestal in één keer goed. Daar zijn we namelijk heel kritisch op. Je kunt de stand van het stuurwiel verstellen ten opzichte van de wielen zonder dat je de uitleiding beïnvloedt. Na uitlijnen maken we altijd een proefrit op een stukje van de A28 hierachter tussen afrit Zeist en afrit Soesterberg. Daar is de weg kaarsrecht en daar kijken we of het stuur dan ook exact in het lood staat. Dat kost je gauw 10 minuten extra op zo'n uitlijnklus, maar dat is wel de manier om het in één keer goed te krijgen. En is het niet goed, dan doen we het daarna nog een keer. Nou, in een eerder vlog heb ik het al eens over eindcontroles van uitgevoerd werk gehad. En dat is hier niet helemaal goed gegaan. Een enkele keer komt het voor dat om wat voor reden dan ook de oplevering van een auto te snel gaat en een stuur, zoals in dit geval, niet exact kaarsrecht staat. Helaas. Daar baal ik van. Nu lossen we dat op. Daar moet ik nog wel een kanttekening bij maken, want wat is exact recht? Je kunt kijken naar de horizon, dus waterpas, maar je kunt ook kijken naar de stand van het klokkenpaneel, de vorm van het dashboard of de schakelaars achter het stuur. En dat staat niet allemaal in één lijn. Dus een enkele keer, en ik meen dat dat zelfs hier het geval is het ook een kwestie van smaak. Daar ga ik natuurlijk niet moeilijk over doen. We zetten dat stuur zoals de klant hem wil hebben. Na een eerder vlog kreeg ik commentaar of de suggestie of ik meer op techniek in wilde gaan. We lezen de commentaren. Ik probeer hier en daar ook te reageren. En te luisteren naar wat er gevraagd wordt. Maar dan moet je die klussen wel in huis hebben. Nou, net hadden we al de Z4, waar het enigszins over techniek ging. Nu een andere BMW, waar de 4-kanaals scope is aangesloten. En dat is niet per se goed nieuws voor de klant. Want als je dit gaat doen, dan ben je in het stadium van een eenvoudige diagnose al voorbij. Waar we hier naar kijken is het signaal van de krukaspositiesensor, de nokkenaspositiesensor op de inlaatzijde en de nokkenaspositiesensor op de uitlaatzijde. Deze auto heeft een in- en een uitlaatnokkenas met variabele timing. En om die timing te kunnen regelen is het belangrijk voor die motor dat hij weet waar de krukas en nokkenassen zich ten opzichte van elkaar bevinden. Daarom zijn er positiesensoren gemonteerd en het elektronisch signaal wat die genereren, wat naar de motorcomputer gestuurd wordt, dat ziet er zo uit. Deze auto heeft een sporadisch voorkomende mechanische storing op de timing van de uitlaatnokkenas. Omdat die timing variabel is, hebben we de magneetventielen die timing regelen omgewisseld tussen de in- en de uitlaatnokkenas. Maar daarmee verplaatste het probleem niet. Daarmee heb je uitgesloten dat die ventielen defect zijn. Helaas, dat was de simpele versie geweest. Wat we nu hebben gedaan is gekeken of de motor mechanisch op tijd staat. Dus we hebben de nokkenasverstelling uitgeschakeld door die ventielen af te koppelen en de signalen van kruk- en nokkenassen in beeld gebracht. En daaraan zien we dat die motor bijna perfect op tijd staat. Er zit een halve tand verschil in het tandwiel van de inlaatnokkenas. Dat kunnen we zien op basis van een voorbeeldsignaal wat in de software zit die we gebruiken bij deze scope. Maar mechanisch staat hij op tijd. Toch gaat er af en toe iets mis met die nokkenas timing. Dat ventiel wat die nokkenas aanstuurt, dat is in orde. Dan blijft er maar één ding over en dat is dat het variabele nokkenas tandwiel zelf, het mechanische deel dus, af en toe hapert. En die zal dus vervangen moeten worden. Om uit te sluiten dat er een probleem was in de bedrading van de sensoren, hebben we al die signalen gemeten bij de motor-ECU zelf. Daarmee sluit je uit dat er iets aan bedrading of stekkerverbindingen mankeert. In dit geval betekent het dat de distributieketting gedemonteerd moet worden, in ieder geval gedeeltelijk. Dat betekent dan weer dat het klepperdeksel eraf moet en nog een aantal andere zaken, bobines, injectoren. Dan kunnen we bij de distributieketting, die moeten we deels demonteren om dat uitlaatnokkenas tandwiel of vanos tandwiel te vervangen. En daarmee zou de storing opgelost moeten zijn.
Van de 1-serie naar een Golf met 1,2 liter TSI motor en DSG versnellingsbak. Deze auto mankeert verder niks. En net als de Audi A3 gaan we hem chippen. De A3 heeft geen DSG, de Golf heeft dat wel. En die DSG, daarvan is bekend dat ze, om de emissie van de auto zo laag mogelijk te houden, vooral van 1 naar 2, maar ook bij de overige versnellingen, zo vroeg schakelen dat het een heel onrustig lopende motor oplevert die eigenlijk nooit thuis is. Hij heeft geen trekkracht omdat hij vaak werkt in een gebied waar hij zo weinig toeren maakt dat de turbo nog niet thuis is. Om dan toch lekker te kunnen accelereren, laat zo'n auto de koppeling slippen, wat tot een extreme mate van slijtage leidt. Er zijn dit soort auto's geweest die niet eens 30.000 kilometer haalden met de koppelingen. Met een softwareaanpassing van de DSG kunnen we die schakelmomenten wat verleggen. Dan rijdt de auto niet alleen veel lekkerder van, hij hoeft zijn koppeling ook niet meer te laten slippen. En daardoor verleng je dus de levensduur van het koppelingspakket van de DSG. En verlaag je dus eigenlijk de onderhoudskosten. Chippen van een DSG is altijd een heel goed idee. We sluiten het vlog van vandaag af met 2 BMW 1-series. Die van mij. En die krijgt wederom zijn eigen video met onder andere remmen, banden en draagarmen. En de 1.35 van een klant, waar we vandaag een einde garantiecontrole aan gedaan hebben. Waar gelukkig niet veel aandachtspunten uitkwamen, maar waaruit wel bleek dat er 2 velgen krom waren. En omdat we vandaag ook 4 nieuwe winterbanden gingen monteren, hebben we die meteen gericht. Ik hoop dat jullie vandaag net zoveel plezier hebben beleefd aan het kijken van de vlog als ik aan het maken ervan. Want ik vind het in ieder geval heel erg leuk. En mocht dat nou het geval zijn, dat jij het ook leuk vindt, doe mij dan een lol en abonneer je. Dankjewel en tot de volgende keer.